Welkom mensen bij deze nieuwe video. We zijn in Les Arcs. Jongens, daar hangt mijn fiets. Daar zijn de Alpen. Daar de Pyreneeën, Himalaya. Anders gebergte. Overal ga ik gewoon fietsen vandaag. Ik heb een dagpas gekocht. Ik kan overal fietsen. En naar downhill en enduro en weet ik het allemaal. Ik weet niet wat ik er doe, maar ik ben zenuwachtig. Ik heb er zin in. Geniet ervan. Ciao. Oké, de volgende downhill. Marsupalami. Oké, was niet helemaal de bedoeling, maar we gaan het proberen. Blauwe route. Wow. Heftig dit. Wat zeg je weinig? Ja, gek hè, concentreren. Oh. Even een pauze nemen, mensen. Zo, mijn benen, jongen. Oh. Ik dacht nog downhill. Hè? Lekker alleen afdalen, maar ik ben naar de moe. Tot zo. Waarom kies ik de moeilijke route? Wat is dit? Oké. We zijn bezig met marsupilami, dus we gaan gewoon door. Nou, een sprong. Oh, vet. Ja, dat dacht ik. Nog een sprong. Wow, kikken. Oh. De middelste. Wow. Droppel. Je kan gewoon hier langzaam rijden. Hoppakee. Hoppakee. Oh, mijn benen. Weet je, en fait, je te disais, mais je peux même pas se casser. Oui, gelukkig. Dit is dat comme ça. Tu peux dat même pas. Tering. Nou, einde van deze trail. Oh, wat verder. Wat doe ik? Wat doe ik? Oké, er is een soort rondritje hier boven op de berg van 5 kilometer. En die heet Lakeside of Lake Tour of weet ik veel wat. Nou, die ga ik even doen. 220 meter stijgen en 220 meter zakken. Kijk, het rode bordje. Lake District. Yes. Super stijl, maar mooi. Zo, het is vet hier. Ik ben bij het eindpunt niet, maar het meertje. Wauw, wat mooi. Er zit iets op 2600 meter of zo. Ik ben helemaal gaar.
de ijle lucht, beren, konijnen, mieren, amoebes, dinosaurus. Ik heb ze allemaal verslagen, maar ik ben er. Lac du MTB Sander vanaf nu. We gaan door. Dit is niet echt een mountainbike parcoursje, maar het is meer een wandelpad. Uitkijken dus. Steen. Drop. Yes. Ja, ja. Hier ben ik begonnen met het lak toertje. Nu ga ik weer naar de lift. Tenminste, naar de easy ride baan. En die slingert daar naar beneden. Als je het kan zien. Oké, La Tranks. Downhill. Sander MTB op zijn XC mountainbike. Gaat de easy ding naar beneden doen. Come on! Elk piepje is een sprong. Dus hou de piepjes bij. Is het een sprong? Oh, voor mij wel. Voor mijn navigatie niet. Concentreren. Ja, sprong. Een beetje pumpen dit. Oh, lekker bochtje. Wow. Even zitten. Oh, mijn benen, mensen. Oké, ik neem even pauze. Ik neem even pauze. Oké, pauze. Monsieur, bonjour. Hallo meneer. Bonjour, monsieur. Large beer. What? You want a large beer? No. Comment ça non? It's already going like this on the mountain, so... You want to pour it? Support? Pour it. So pour it is... What did you call it, bouquillon? Yeah, come on. Qu'est-ce qu'il vient de me dire? Une Schweppes. Un Schweppes? Nature ou à drôme ici? Nee, nature. Enfin, tonic. En planches, wat is dat? Wat is dat? Plancha. Is dat oliebollen? This is a mixed one you can have with a full of charcuterie or full of cheese or a double one with everything. En bread? And of course. Ja, yeah, give me that one. Dank. Merci. 2 minutes for the bread. Ja. Yeah. Ik weet niet of het te zien is. Brood, ham, kaas, cola, zwebs. Oh, ik ga genieten, ik ga genieten. De laatste downhill experience voor mij. Ervaring.
De DH Legend. DH staat voor de hele moeilijke. Of downhill, weet ik nog niet. Het is wel een blauwe, het is geen groene. Oké, daar begint hij. Yes. Zo dan. Wow. Leuk dat je dat even vertelt. Een drop-off. Zo dan. Zeg het even of zo. Oh ja, blauwe route. Kun je dat verwachten? Nou, goed opletten, lange. Wow, nog een keer dat mooie uitzicht. Deze jump ook. Lekker dit. Dat was gewoon een goede sprong. Super vet. Oeh, er komt een snelle manier aan. Even opzij. Super vet. Oeh. Doei. We gaan hem inhalen. Oh, er komt er nog een. Maar hun hebben geen pijn in de been, dus dat telt niet. Wow. Wat op je, raar beest. Ja, hoppakee. 4, oké. Vet. Ik ben er. Oh. Yes. Dat was hem. Zo, terug bij de tent. Dat was echt een super vette ervaring, mensen. Oh. Bedankt voor het kijken, ik hou het kort, want de video is al lang genoeg. Zoveel hoogtepunten zeg ik. 125 abonnees, toppetje, nog 25 en jullie weten het. 150 kilometer achteruit de Mont Blanc af, met mijn slee. Ciao, ciao, bedankt voor het kijken.